De 83-jarige Kooistra went het nou in Wenszorgcentrum Bennemerstaat in Hudde-Griep. Daar werd hij als een held ontvangen, troch tientallen bewenners en genodigden. Kooistra is vooral bekend wordt als nazi-jager die tientallen oorlogsmisdadigers op spoor had. In de film Hunting Jack vertelt hij waarom. De opsporing van oorlogsmisdadigers is eigenlijk gebeurd uit een vorm van wraak. Justitie deed er niks mee, terwijl een groot aantal naar Zuid-Amerika was gevlucht. Toen dacht ik, dan moet ik het zelf maar doen. De onwijzigen waren onder de indruk van de documentaire die het 50 minuten wordt. Kooistra zelf ook. Nou, dat had ik nooit verwacht. Dat ik zo belangrijk weer. Ja, en eigenlijk een uitgegroeid hobby. Want zo show ik het zelf. Bij de filmpresentatie wien een vrouw burgemeesters uit een wat eersthoeken van Friesland dat Kooistra opgegroeid is. Ja, indrukwekkend. Hè? Ik ken Jack al heel lang. Toen ik nog officier weer en hij rugbankverslagjouwer. Elke keer kwam ik doe ik al bij me van Oebelen. Ik ga weer wat skreunleers, even mij of ik ga weer even foon. Maar hoe wichtig hij is voor al die slachtoffers, voor al die families. Wat hij jarenlang dieren heeft. Nou, door hast de documentaire zien. Geweldig. Kooistra zamelen 180.000 namen van de slachtoffers van de Tweede Wereldoorlog. Zijn archief leidt in een militair museum in Loosdrecht. En zijn ziektocht houdt net op. Ik krijg nog iedere dag vragen. Want ik kreeg juist de vraag. Mijn opa was een SS'er. Wat weet u van hem? Ik ging gewoon terug. Ja, ik ging gewoon terug. Met dezelfde passie als wij mij als 10-jarig jongetje begon met zijn eerste namen. Die van visboer Venema van Hudde-Griep, die het sneuvelen bij de Aarsludiek. Vanaf jongs af aan kan ik niet tegen onrecht. Vooral omdat dat vaak een beschuldiging betekent terwijl je niets hebt gedaan.